voor mijn vader. Mijn vader die is afgelopen 13 mei overleden en een groot Feyenoorder. Dus dit was wel, vonden wij een goed idee om hem nog te eren, zeg maar. Wat schiet er dan allemaal door jullie heen als jullie dan samen zo die naam op zo'n doek aan het spuiten zijn? Heel veel. Ja, alle wedstrijden die hij altijd keek en koorts kreeg als ze wonnen, maar ook als ze verloren. En vanaf kleins af aan ben ik opgegroeid met een vader die elke wedstrijd keek en elk shirtje kocht. En moest ik hup Feyenoord roepen zodat ze zouden scoren. Ja, dat zijn allemaal dingen die dan even door je hoofd heen schieten, zeg maar. Het was echt zijn grootste passie, echt een grote liefde van hem, zeg maar, ja. En dan trof hij het ook nog eens met een schoonzoon die, denk ik, aan het shirt te zien, ook een groot Feyenoorder was. Je hebt helemaal gelijk, ja. En het shirt van zijn schoonvader draagt vandaag. Ja. Oh, dit is het shirt van, oh wat mooi. Ja. Dus je draagt hem letterlijk en figuurlijk bij. Ja, het is moeilijk, maar ook heel mooi, ja. Mijn neef, Paul de Vries, is recent overleden. Paul ademde Feyenoord. Hij was ernstig ziek, maar het lijkt alsof het hem overeind heeft geholpen. Maar. Dus soms maakte ik de fout dat ik niet checkte wanneer wij Feyenoord speelden. En dan had ik iets anders gepland. Nou ja, dat ging dan niet door. Mijn fout. Nee, daar was Paul heel duidelijk over vanaf moment 1. Ik ga naar Feyenoord. Wat jij doet, moet je zelf weten. Dit gaat altijd voor. Namens de ploeg met wie Paul altijd ging, zijn er nog twee namen bijgevoegd. En die zijn eerder overleden dan Paul. Wie komen jullie hier herdenken vandaag bij dit indrukwekkende doek? Mijn zoon, Richard Muisson. Hij staat op je shirt? Hij staat op mijn shirt. En wat is hem overkomen? Hartstilstand. Heel goed gedaan. Heel mooi. Maatje. Salam. De herinnering en waarom en En, dat zijn naam altijd geëerd zal worden. Ja. Hij draagt die naam met ere. Richard Muisson. En Feyenoord en de vrienden geven de gelegenheid om dat te doen. Nou, dat vind ik prachtig. Hartstikke mooi. Ja. Dat heb je mooi gedaan, Koek.